De PFAS-vervuiling in de Westerschelde deed mosselkwekers vrezen voor hun schelpdieren in de Oosterschelde. Maar dat is onterecht. We zijn bijzonder tevreden dat alle metingen, zowel monsters van onszelf als die van de NVWA, uitwijzen dat de getallen nog ver onder de norm liggen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Golfclub laat banen bewust vergelen. En proef met vroegtijdig opsporen dementie. Goedenavond. Opluchting bij de schelpdierensector in de Oosterschelde. PFAS-metingen van de sector zelf en van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit wijzen uit dat de mosselen en oesters weinig van de kankerverwekkende stoffen bevatten. De waarden blijven zelfs ruim onder de nieuwe Europese maximale norm. Het afraden van het eten van vis, garnalen en schelpdieren uit de Westerschelde vanwege de te hoge waarde PFAS deed een vraag opwerpen. Wat doet dat met die andere zeearm, de Oosterschelde? Zijn de PFAS een bedreiging voor de mossel- en oesterindustrie hier in Ierseke? Daarop is nu een duidelijk antwoord. Business as usual tijdens de opening van het mosselseizoen begin juli. Nadat voetbalcorrivee Johan Boskamp traditioneel de eerste mosselen naar binnen liet glijden, konden de vrachtwagens weer richting restaurants en winkels gaan rijden. Maar in de voorafgaande tijd wilde de sector zeker weten dat de PFAS-dreiging geen roet in het eten kon gooien. Eigenlijk onmiddellijk op het moment dat in de Westerschelde het werd aangetroffen, dachten we van we moeten onderzoeken hoe het bij ons is. De Oosterschelde en de Westerschelde hebben verschillende wateraanvoeren. Toch zijn ze in verbinding met elkaar. Zat daar een gedeelte van de zorgen? Je weet natuurlijk nooit precies hoe eventueel een stof zich zou kunnen verplaatsen. Dus vandaar dat wij ook het zeker voor het onzekere wilden nemen. Het eerste eigen onderzoek stelde gerust. Want de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, de NVWA, zag geen reden om alarm te slaan. Diezelfde NVWA voegde vervolgens PFAS toe aan de lijst van mogelijk gevaarlijke stoffen die in schelpdieren gemeten worden. En ook die waarden bleken geen reden tot ongerustheid. Alleen er ontbrak nog één belangrijke schakel. De Europese landen waren nog in overleg en er moest nog overeenstemming bereikt worden. En we zijn heel blij dat dat inmiddels gebeurd is. Want Europa is inmiddels in actie gekomen en stelde afgelopen juni unaniem de maximale waardes PFAS vast. En wat bleek? De waardes in de Oosterschelde mossels en in de Oosterschelde oesters zijn vele malen lager dan Europa heeft vastgesteld. Zo mag volgens de nieuwe limiet van de Europese Commissie een kilo schelpdiervlees 5 microgram aan PFAS bevatten. Die limiet is een optelsom van 4 soorten PFAS die het meest worden aangetroffen. De hoogste waarde in de mosselen in de Oosterschelde, zoals gemeten door de NVWA, was slechts 0,4 microgram. En ook kokkels, scheermessen en oesters blijven allemaal onder de 1 microgram. We zijn bijzonder tevreden dat alle metingen, zowel monsters van onszelf als die van de NVWA, uitwijzen dat de getallen nog ver onder de norm liggen. Het aangenomen voorstel voor de maximale limiet moet nu volgens de Europese regels 3 maanden ter inzage liggen en zal waarschijnlijk in november definitief aangenomen worden. Het belangrijkste is dat ondertussen de schelpdierensector hier in Ierseke gewoon dat kan doen waar ze goed in zijn. Dorre grasvelden. Niet alleen in uw tuin, maar ook sportvelden hebben er last van. Zo ook op de golfbanen. Normaal worden die flink besproeid, maar bij de golfclub in Goes doen ze dat nu een stuk minder om water te besparen en het gras sterker te maken. Maar daardoor ziet de baan er wel wat geler uit. Het gras gaat stiekem echt wel heel lang zonder water. Zeker als je het beleid voert dat je eigenlijk nooit beregent. Zorg dat de wortel van de grasplant heel diep de grond in gaat. Wat resulteert in een sterker plantje. Want hoewel het gras er op het oog dan verdord uitziet, is het kerngezond. En dat terwijl het dus nauwelijks wordt beregend. Ik vind je moet gewoon bij de natuur volgen. En in Engeland bijvoorbeeld, waar toch het golf vandaan komt, doen hun dit soort beleid eigenlijk al van dag 1. Dus in de zomer zijn daar de golfbanen gewoon wat bruiner van kleur. En ik vind het gekke werk om alleen te beregenen, om het groen te houden. En het scheelt flink wat watergebruik in een jaar, hè? Ja, het scheelt echt extreem. Het oude beleid deden wij misschien wat 30.000 kuub op een jaar sproeien. En nu zitten we op krap 8.000 kuub. Dus dat scheelt echt enorm, ja. En golft het ook anders? Absoluut. De fairways bijvoorbeeld, die zijn zo hard als beton.
Dus als daar het balletje na een slag op valt, dan rolt hij nog gewoon meters verder als normaal. En daar moet je maar mee om leren gaan dan? Daar moet je om leren gaan, dat is het spelletje natuurlijk. In Zeeuws-Vlaanderen is een verwaarloosde huskyhond in beslag genomen. De Landelijke Inspectiedienst Dierenbescherming kwam het dier op het spoor dankzij een tip. Na een bezoek door een inspecteur en politie aan de eigenaar werd erop aangedrongen dat de hond naar een dierenarts ging. Die concludeerde dat het dier niet alleen ernstig ondervoed, maar ook totaal was uitgedroogd. Na overleg met het OM is het dier in beslag genomen. De husky is nu op een opvanglocatie en is inmiddels al 5 kilo aangekomen. Tegen de eigenaar is een procesverbaal opgemaakt. Het is de heilige graal in de ouderenzorg van dit moment. Technische snufjes waarmee meer mensen langer thuis kunnen blijven wonen. Op dit moment wordt daar volop mee geëxperimenteerd in Zeeland. Zo ook bij SVRZ, waar ze een sensor testen die moet helpen om vroegtijdig dementie op te sporen. Je ziet ze bijna niet zitten, maar deze kleine witte apparaatjes, dat is waar het allemaal om draait. Ze registreren bijvoorbeeld welke deuren open en dicht gaan en er zit er zelfs eentje op de koelkast. En dat is voor deze deelnemer wel even wennen. Voelt u niet een beetje bespied met al die sensoren in huis? Nou, inderdaad. Want ik dacht aan me, als ze mij zagen, maar ze zien me niet. Want dan had ik het hem niet doen. Nee, als het met camera's was geweest, dan had u het niet gedaan? Nee. Moet er niet aan de dag iemand zitten kijken wat hij doet. U heeft wel ermee ingestemd. Ik vond het wel goed. Want ik dacht, je moet ook de gelegenheid geven om te kijken of het werkt. Het zou straks misschien ook meer hulp nodig zou hebben, zou het misschien wel heel erg handig wezen. Daarnaast worden de temperatuur in huis, het stroomverbruik en het waterverbruik bijgehouden. Daardoor is te zien wanneer iemand doucht, koffie zet of wanneer iemand kookt. En daardoor is ook veel beter bij te houden of de deelnemer zichzelf goed verzorgt. Je vergeet de kraan dicht te draaien en je doet dus de hele week niet douchen of zo. Dan kunnen ze zeggen van, oh, dat is daar niet normaal. De sensoren meten eigenlijk het leefpatroon van de cliënt. En doordat we dat in kaart kunnen brengen, kunnen we dus zien of het patroon gaat afwijken of niet. Op termijn moet er zelfs kunstmatige intelligentie aan te pas komen. Een slim computerprogramma wat de normale patronen herkent en waarschuwt als daarvan wordt afgeweken. Maar voorlopig is dat nog gewoon mensenwerk. Tijdens het gesprek met de cliënt kijk ik dus samen met de cliënt naar de sensoren, dus naar het dashboard waar de metingen in komen. En kijk ik samen met de cliënt van wijkt dit af of klopt het dat u deze week niet gedoucht heeft. Ja, dan kun je daarop gaan handelen. Dit soort systemen zijn hard nodig, want de ouderenzorg wordt alsmaar duurder. En er is ook nog eens veel te weinig personeel. Zoiets als dit moet ervoor zorgen dat we met z'n allen langer thuis kunnen blijven wonen. Om te voorkomen dat mensen vroeg opgenomen moeten worden, terwijl het met een aantal technologische aanpassingen nog zou kunnen om thuis te blijven, hebben we dit systeem opgezet en zijn we eigenlijk aan het oriënteren of we dit op grotere schaal zouden kunnen invoeren, waardoor mensen langer veilig en verantwoord thuis kunnen blijven. Ik hoop dat ik hier kan blijven wonen, tot ik natuurlijk dat op mijn laatste plekje is. Ja, dat hoopt iedereen, hè. En als die sensoren daarbij kunnen helpen, dan is dat mooi meegenomen. Ja, natuurlijk. Dan is dat fantastisch. Het zal geen verrassing zijn geweest dat het ook vandaag zonnig was, maar wel met wat wolken. Echt strandweer was het echter niet, want op het strand was het een stuk minder warm dankzij de noordenwind. Vannacht minimaal 14 graden, morgen geen bewolking, dus volop zon met dan weer maximaal 27 graden. En dat is de opmaat naar nog warmer weer later deze week, waarin het per dag warmer wordt tot boven de 30 graden. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland U voor vandaag. Nog een mooie avond en graag tot morgen.